je ooit afgevraagd waarom dit soort motoren koffers hebben? De gemiddelde motordeskundige heeft daar dus wel een antwoord op, hè? Een Harley heeft koffers omdat... En dan volgt er eigenlijk altijd toch wel een beetje een denigrerende verklaring. Als je dan wat langer praat met zo'n soort deskundige... dan blijkt bijna altijd dat hij zelf nog nooit op een Harley heeft gereden. Dus waarom heeft deze Harley, mijn Harley, koffers? Nou, dat is vooral om goed voorbereid een tripje te kunnen maken. Of eigenlijk gewoon voor de dorstige rijder. En even voor de goede orde, het is dus vooral motorrijders onderweg, bier dus, geen alcohol. Meer hierover in de Motorpodcast. Voor elke